Nou weer. Hoe ben je aan het wonen? Wij zijn om het ja, speakers in de planken. Oh, Die voor mijn man willen boeken. ja? Ja. En wat wil men er maar? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Nee. Geen idee. Nee, hè? Nee. En je bent broekjes? Nee. Nee. Oh. Hij is voor ons aan het oppassen bij ons. En, Oh. Nooit bijwerken. Ja. Voor de week. Oké. Dan ben je nou even aan het klussen. Ja. Oké. Maar dit komt uit het plan? Ja, dit is de vloer. Ja. Oh. dit is de En dat was vloer. wijs verbroken. Oké. Maar wel mooi werkzaam. Je hoeft net bij Night te denken. Nee, wat mooi wat dom werk. Ja. Ja. Maar en heb je wel even wat praten tegen of? Ja, wel. Ja, we hebben het over. Ja, van alles. Kwalen. Alles wel wijzen. Die man en hij ging dit dan keepje of? Die heeft al kort. Oh. Wat zullen ze erin maatje dan? Boven niet naar appartementen. En je onderin was het café. Oké. Ja. Oh. Dus ze ligt er ook in het caféwerkje of? Nee, ik denk het niet. Nee? Dus liever aan timmeren. Ja. Ja. Nou hoor. En hoe doet hij het als timmerman? Ja, goed hè. Ja? Ja, ik kan het wel bij hè. Maar was dat dan timmerman worden of? Ik heb geen idee. Misschien. Ja. Zal later wel. Ja, letter. Ja. Als dat goed is. Ja. Maar wat was voor opleiding dan? Nou, nog niks. Nou, dan gewoon middelbare school. En wat wil je letter worden dan? Boer. Boer? Ja. Nee. Ja. En hij en hem keep je een kroeg. Ja. Hoe moet dat dan? Ja, weet ik niet. Maar dat wist nou al. Ja, ik denk het wel. Ja, hè? Maar wat vind jij zo mooi aan dan? Ja, trekker dus dat vind ik mooi. Hé, maar wat zie je hem verder nog doen? Nou, een beetje die speakers wat eruit slaan. En, morgen is het waarschijnlijk waar. Ja, want er lijkt nog wel wat, hè? Alle andere Ja. ompeultje. Ja, Ja. Nou ja, leuk. Dat had je een beetje van het dik, toch? ja, dat was zeker wel. Ja. Mooi blijven zijn. Nou, zwierwerk ik nog, man. Ja, soms wat hij dan doet. En waar wint dan? Hartstikke idee.